Gewoon hebben we het over het eilandvirus. Het gevoel in te worden met natuur en zee. 4 markante inwoners van Schiermonnikoog laten zien hoe dat virus haar leven beheerst. Een visker, een zeeman, een rijder en een jutter. Een ode aan het eiland in 4 coupletten. Ja. Wat is dat, joh? Een heel klein bootje. Jongens. Veerboot rond hem goed ontvangen en hoor. 1 hekgolf erin en weg is hij. Speelt wel wat aan. Nu is die raket er hier in vlam. Dus van stuurboord naar het bakboord.